dat ongemak weg te nemen is? Nou, bij mij, zoals ik in de alinea daarop heb gezegd, tegelijkertijd constateer ik dat de bereidheid om bestaande bestuurscultuur te breken als laatste de weken is toegenomen. Dus dat staat daar in de andere zijde van de weegschaal. Dus ik hoop dat gedurende de kabinetsformatie, dat ongemak, of ik ongemak heb, zal ieder in zekere zin een rotzorg wezen. Maar ik denk dat daarin iets weer klinkt van datgene wat veel mensen in de samenleving voelen. Daarom heb ik het opgeschreven. Ik ben zelf, wat ik verder vind is niet zo verschrikkelijk interessant, maar toch een soort weerspiegeling van, kijk nu eventjes. Ja, u liet de afgelopen weken ook ontvallen dat het, met debatten over notulen en alles, dat het uw werk ook niet makkelijker maakte. Ja en nee. Je moet soms een aantal dingen die mensen dwars zitten, moet je ook uitgesproken hebben. Anders dan blijft dat een beetje doorvroeten. En dat is nooit goed. Dus in die zin denk ik dat de debatten ook een functie hebben. En in zekere zin is dat ook, terugkomt op ongemak, wat het ongemakkelijk maakt. Die debatten moeten worden gevoerd en tegelijkertijd zie je dat er ook een andere werkelijkheid is. Ja. Maar denkt u dat die debatten uiteindelijk hebben bijgedragen aan het vertrouwen? Dat moet blijken, maar in ieder geval het feit dat gisteren nogmaals die motie Klaver-Ploemen door 14 van de 17 fracties is aanvaard, vind ik een prima teken. Ja, u zegt zelf ook, er moeten debatten komen over de grote thema's, daarna over de oplossingen. Gelooft u dat ook met 17 partijen in de Kamer dat constructief kan verlopen? Ik heb geen enkele reden om daaraan te twijfelen. Ieder zit er vanuit overtuiging dat problemen moeten worden opgelost. Men verschilt van oordeel over de wijze van oplossen. Maar wat ik juist bepleit is, zullen we het eerst hebben over de vraag of we het over dezelfde problemen hebben. En dat wordt vaak overgeslagen. Dat moet uit de debatten ook blijken. Dat is de aanpak die ik aanbeveel voor de nieuwe informateur. Ade. U zegt dat er een andere invulling nodig is van het minister-presidentschap. Wat moet de nieuwe premier volgens u anders doen? Nou, ik heb in bijlage 4, of bijlage 2, excuus, uiteengezet dat de ontwikkeling van het minister-presidentschap, dat het in zekere zin een merkwaardige is. Namelijk door allerlei omstandigheden wordt de minister-president meer president dan minister, terwijl de formele situatie is dat hij meer minister is dan president. En daardoor wordt hij ook symbool van een bestuurscultuur waar hij leiding aan gegeven heeft, maar niet de enige representant van is. En als iedereen zich daar nu van bewust is, en als minister-president ook zegt, dat heeft hij ook al gezegd, dat coalitieoverleg op maandag als je terugkijkt, dat is toch niet goed, dat holt het collegiaal overleg in de ministerraad uit. Nou, dat zijn denk ik concrete dingen waar je aan kunt werken, maar dat doorbreekt wel een patroon, overigens ook een patroon van de coalitiepartijen en fractievoorzitters zelf. Dus we moeten er ook niet te gemakkelijk over denken, bij wijze van spreken. Het coalitieoverleg op maandag is natuurlijk maar één klein concreet dingetje. Kunt u nog meer concrete veranderingen doen? Nee, ik denk dat de minister-president heeft gezegd dat hij erover nadenkt en dat hij daar binnenkort, dat heeft hij ook gisteravond gezegd, met zijn gedachten over zal komen. En ik ben geen minister-president, dat is ook maar goed ook, maar dus het is niet aan mij om nu als het ware hem die gedachten te dicteren. Dat kan hij echt best hetzelfde. Hij maakt
die dingen dagelijks mee, ook de spanning waaronder je staat. En hij kan dus het beste dat ook naar voren brengen. En heeft u ook de indruk gekregen dat hij zelf, premier Rutte, in staat is om die verandering teweeg te brengen? Ja, ik acht hem tot veel in staat, maar ik ben dus ook benieuwd naar die gedachte. En uit de gesprekken heb ik daar alle vertrouwen in. Volkskrant, dan NRC. Ja, in de gespreksverslagen, uit de gespreksverslagen begrijp ik dat u een soort formatie verder in 3 fasen voorstelt. Maar dat komt in uw eindverslag niet heel duidelijk naar voren. Dus zou u nog een keer op een rijtje willen zetten welke 3 fasen u nu voor u ziet, van hoe het nu verder moet? Ik weet niet helemaal waar u doelt. Waarschijnlijk doelt u op de drie te onderscheiden fasen bij de opstelling van een regeerakkoord. Ja, de heer Rutte spreekt in zijn verslag van hij is het eens met de 3 stappen die u voorstelt, maar hij ziet nog wel wat. Hij is bang dat het dan te lang duurt. Dat zegt hij in zijn verslag. Nee, Dus maar die 3 stappen, wat bedoelt u dan? Ik denk dat het slaat op datgene wat u in het begin van mijn verslag ziet, hoe je zou kunnen ontkomen aan een traditioneel regeerakkoord vol met regelingen. En daar, dat ziet u op bladzijde 2, heb ik het over een aantal stappen die elkaar kunnen overlopen. Dat is eerst de problemen, dan de oplossingen en dan pas de regelingen. En dat lijkt dus heel ingewikkeld, maar het is meer een denkexercitie in de zin van laten we niet direct naar de oplossingen gaan, maar laten we kijken hoe die problemen eruit zien. En hoe zou dat dan, hoe zou dat overleg dan moeten plaatsvinden? In een debat of toch weer met... Als u gewoon leest wat er staat in bladzijde 2. Daar staat eerst, is er overeenstemming mogelijk over een duidelijke met geobjectiveerde feiten onderbouwde definitie van elk van de grote vraagstukken en oorzaken. Daarover kan je op voorstel eventueel van de informateur een debat voeren. Met partijen of in de Kamer. Als je weet over welk probleem je het hebt, kun je ook makkelijker praten over de oplossingen voor dat probleem. Ook daarover kan je overleg voeren met partijen of een debat voeren in de Kamer. En pas daarna komt aan de orde, althans in mijn gedachten, de regelingen die voor die oplossingen nodig zijn. En wat er steeds gebeurt in de afgelopen formaties, is dat men direct begint met de regelingen. En ervan uitgaat dat iedereen het wel eens is over de problemen. En eigenlijk ook wel eens is met de impliciete richting waarin de oplossing gaat. Dus je hebt in het debat over regelingen, dat moet u in uw eigen vak ook hebben. Constateer je soms dat je impliciet het eigenlijk over iets heel anders hebt, namelijk over een andere opvatting over de problemen. Of over een andere richting waarin de oplossing moet gaan. En ik wil dat expliciteren. Je moet altijd kijken, wat zijn de vooronderstellingen waarvan wordt uitgegaan. Maar zoals de heer Klaver bijvoorbeeld opmerkt in het gesprek met u. Ja. Klimaat is denk ik voor de meerderheid van de Kamer een belangrijk probleem. Maar de heer Klaver zegt ook, ja, daar is iedereen het wel over eens, met uitzondering van een aantal partijen aan de rechterkant. Maar het gaat nou juist over de invulling van het beleid, waar men het totaal niet over eens is. Het gaat over de vraag wat u en ik onder het klimaatprobleem verstaan. Als we het daar al niet over eens zijn, wat heeft het dan voor zin om te gaan praten over regelingen, om iets op te lossen? Dus als wij het hebben over het klimaatprobleem, zou het handig zijn om te weten wat u onder het klimaatprobleem verstaat en wat ik daaronder versta. Ik denk dat we daar verschillende invullingen aan geven. Dat bepaalt toch direct de vraag welke oplossingen je daarvoor vindt. Dus het klimaatprobleem
in zijn algemeen definieert, is geen probleem omdat het veel te groot is. Als we het nu over het stikstofprobleem hebben, dan kan je zeggen, nou, hoe ziet het probleem er dan uit? Hoeveel te veel? Wat zijn de oorzaken? Hoe kunnen we erop? Zijn we het over die feiten eens? Wat is het doel wat we moeten bereiken? Zonder direct al te gaan discussiëren over de vraag wie wat moet inleveren. Dat scheelt een slok op een borrel als je het over gewoon de feiten eens bent. En dat is wat ik probeer duidelijk te maken. Maar uit de reacties blijkt al dat we allemaal zo zijn gericht op politiek is besturen en besturen is regelen, dat we ons eigenlijk al helemaal niet meer kan voorstellen dat politiek gaat over mens- en maatschappijbeeld. Waar wil je naartoe? En dat besturen toch meer is dan regelen. Het is ook hoe je met je ambtenaren omgaat, bijvoorbeeld. Dus in die zin ben ik blij met uw vraag. We zijn onderdeel van het probleem. Dus bent u bereid om die gedachte-exercitie te doen? En steeds te vragen, waar hebben we het eigenlijk over? Dat lijkt me eigenlijk het belangrijkste. Ja, nog één laatste vraag. U doet een suggestie voor de nieuwe informateur. U stopt er nu mee, begrijp ik. Die zou iemand zijn moeten zijn met afstand tot de politiek en een sociaal-economisch profiel. Ja. Heeft u specifiek iemand in gedachten en ook een advies daarover uitgebracht aan mevrouw Bergkamp? Er zijn een aantal, ik heb natuurlijk iedereen gevraagd. Sommigen hadden daar een antwoord op en anderen niet. En ik weet alleen één ding zeker, dat ten eerste het nog niet duidelijk is wie dat zou worden, want dat moet ook brede steun hebben. En ten tweede, dat het noemen van een naam altijd de beste garantie is dat die niet wordt benoemd. Dus dat wist ik van tevoren. Nou, u heeft dus wel iemand in gedachten. Ik heb allerlei namen in gedachten, want Nederland barst van het talent. NRC. Ja, toen u ruim 3 weken geleden begon, meneer Cenk Willink, toen werd u geconfronteerd met niet alleen een versplinterd politiek landschap, maar ook een verdeeld politiek landschap, met een heel groot wantrouwen in elkaar. Er zijn nu 3 weken voorbij. Heeft uw opvolger straks een ander startpunt of wordt hij geconfronteerd met hetzelfde beeld? Wat zei u in de laatste zin? Ja, heeft uw opvolger straks hetzelfde startpunt of wordt hij of zij geconfronteerd met een ander beeld? Nou, ik hoop niet dat ik 3 weken voor niks bezig ben geweest, dus dat het een ander startpunt is. En daar heb ik geprobeerd in het verslag, is daar de neerslag van. Ik mag ook wijzen dat toen ik begon, de vraag, wat moet het karakter van het regeerakkoord zijn? Want het bepaalt in belangrijke mate de ruimte die er tussen kabinet en coalitiemeerderheid in de Kamer is, wordt daardoor bepaald. Dus als je, en dat eigenlijk toen pas echt opkwam, het gevoel, we moeten naar een ander soort bestuurstijl en meer dualisme. En wat ik heb gedaan is zeggen, maar weet je waar je het over hebt? Weet je wat de consequenties daarvan zijn? Te beginnen met het regeerakkoord. En ik heb de vorige keer, geloof ik, bij het begin ook al gezegd, er zijn zoveel goede redenen om het regeerakkoord tot een traditioneel regeerakkoord te maken, vol met regelingen, om allerlei redenen die ik ook hier in het verslag noem. Moet je goed realiseren dat het anders doen iets in zekere zin tegennatuurlijk is. Maar het is tegelijkertijd dus een bewijs van de wil om naar meer dualistische verhouding te komen en een andere bestuurstijl. Dat maakt de formatie zo moeilijk, maar ook interessant om te laten zien de formatie ook een uiting moet zijn van die nieuwe bestuurstijl. En ik heb het gevoel, en of dat aan mij ligt, of aan de omstandigheden, of aan uw verslaglegging over een aantal dingen die niet goed lopen. Ik heb het gevoel dat de bewustzijn toch groter is geworden. En nogmaals, ook uit het Kamerdebat en ook uit de aangenomen motie, denk ik, ja, dat zou, denk ik, 3 weken geleden toch anders hebben gelegen.
de neuzen staan wat meer dezelfde kant op. Ja, en wat mijn bijdrage daarin is, die is altijd beperkt. Ik bedoel, het gaat uiteindelijk om de gesprekspartners zelf. Nou begon u met een opsomming van partijen die elkaar uitsluiten. Zijn er ook partijen geweest in de gesprekken, want dat zie ik niet helemaal terug in de gespreksverslagen, die hebben gezegd, ik doe alleen mee aan een nieuw kabinet als die partij ook meedoet? Ik ben niet opnieuw gaan vragen naar wie met wie. Dus zo expliciet is dat niet aan de orde geweest, maar dat is in de verkenningsfase. Ik heb de kranten, waaronder de uwe, ook gelezen. Is het natuurlijk wel aan de orde geweest, met name met 2 partijen, PvdA en GroenLinks. Maar dat zat volgens mij niet echt in mijn opdracht. Het ging over vertrouwen tussen partijen. Je kunt veel van de beide partijen zeggen, maar ze vertrouwen elkaar geloof ik wel. Ja, maar ze brachten het dus zelf ook niet op. Nee, want dat was al eerder gebeurd en het was ook in zekere zin niet mijn invalshoek. Ik heb nog 1 afsluitende vraag. Eigenlijk was de onderliggende vraag voor uw opdracht natuurlijk ook onderzoeken, is er een basis voor een nieuw kabinet? Nu blijkt dat geen enkele van de potentiële coalitiepartijen Mark Rutte en de VVD uitsluiten. Staat de deur daarmee eigenlijk gewoon wagenwijd open voor een nieuw kabinet Rutte? Zouden we dat kunnen concluderen? Nee, ik heb het geprobeerd het hele verslag zo nauwkeurig mogelijk te formuleren. Er staat dat een aantal partijen, andere partijen of een kabinet onder leiding van de heer Rutte bij voorbaat uitsluiten en dat anderen dat niet doen. En zij sluiten die bij voorbaat uit. Dat wil niet zeggen dat ze dus bij voorbaat zo'n kabinet omarmen. En ik heb ook aangegeven langs welke lijnen die partijen denken dat ze uiteindelijk die vraag, als die aan de orde komt, zou beantwoorden. En dat gaat dus over de inhoudelijke, de contouren van beleid. Het gaat over nieuwe bestuursstijl. En het gaat over datgene wat de heer Rutte zelf heeft aangekondigd nog naar voren te brengen. RTL. En dan kijk ik nog even rond, want dan gaan we volgens mij naar een afsluiting. Ja, RTL. Ja, meneer Cenk Willink, eigenlijk uw belangrijkste aanbeveling voor de toekomst, voor de eerstvolgende fase is, partijen moeten het er eerst over eens worden wat nou precies de problemen en de bijbehorende doelen zijn. Hoe stelt u voor dat ze daartoe komen? Moet over elk van de afzonderlijke thema's een debat plaatsvinden? Kan dat in één groot debat? Kan dat in de zogenaamde achterkamertjes dat mensen de verkiezingsprogramma's moeten? Hoe gaat dat in zijn werk? Nee, kijk, ten eerste, we beginnen dus niet met problemen, we beginnen met het transitiebeleid. Dus wat is daarvoor nodig? Wat behoort daartoe? Ik heb daar een aantal onderwerpen genoemd. Nou, sommigen zullen dat wijder trekken en anderen zullen dat smaller nemen. Maar dat is nu het eerste. En het is aan de nieuwe informateur om zich... En daarvoor een breed draagvlak. We zijn dus in deze fase, in de komende fase, dus nog niet toe, wat mij betreft, aan de vraag wie met wie. Het gaat nu echt eerst om datgene wat iedereen het meeste zorgen baart. En de methode daarvoor is natuurlijk gesprekken voeren, maar ook heeft de eigen voorstellen van de nieuwe informateur, waarop dan, het zij in een kamerdebat, het zij in gesprekken, reacties volgen. Zelf zou ik er op zichzelf voor zijn dat, en dat zal uiteindelijk ook gebeuren, dat daar een kamerdebat over plaatsvindt. Omdat we zijn altijd zo geconcentreerd op coalities, dat we eigenlijk ons niet realiseren dat we een kamer hebben gekozen. En dat het dus van belang is of je nu in de coalitie komt of in de oppositie raakt, dat er in die kamer breed draagvlak is. Dat is ook de praktijk van de afgelopen jaren, weliswaar onder invloed van de meerderheid of het ontbreken van de meerderheid in de Eerste Kamer.
maar toch altijd een poging om te kijken. En dat lijkt me met name voor de uitweg uit de crisis vrij fundamenteel. Dus dat is de eerste stap. Vervolgens is de vraag aan de orde, dat heb ik opgenomen als mogelijkheid in de opdracht, dat die informateur inventariseert. Wat zijn nu de grote problemen? Iedereen zegt niet alles in het regeerakkoord. Dan moet je keuze maken. Dus 5, 6. Nou, dat wordt natuurlijk een forse discussie. Wat onder die 5, 6 en hoe dat probleem dan uitziet. En waarom je deze neemt en niet iets anders. Dus is echt stapsgewijze en steeds erover blijven nadenken en de kop erbij houden. Dat geldt in het algemeen overigens, maar zeker in kabinetsformatie. En wat betreft het vormgeven van het herstelbeleid en een uitweg zoeken uit de crisis, is dat dan eigenlijk een expliciete opdracht die u ook aan de Kamer geeft? Van wacht niet op een nieuw kabinet, maar kom zelf met een herstelplan? Nou, inderdaad, de opdracht een nieuwe informateur. En die opdracht wordt door de Kamer verstrekt. Dus daar heeft u het antwoord op uw vraag bijna al. Als dus de Kamer zegt, de opdracht een nieuwe informateur kan deze zijn. Dus het eerste deel is dan dus uitweg het transitiebeleid. Dat betekent dat de Kamer zich realiseert dat er een politiek gat zit tussen het demissionaire kabinet, wat in politieke slagkracht beperkt is, en het aantreden van een nieuw kabinet, wat hopelijk snel is, maar toch altijd in Nederland langer duurt dan we aanvankelijk hopen. En het is precies dat politieke gat wat gevuld moet worden. Want je kan natuurlijk ook zeggen, nou ja, naarmate de tijd verstrijkt, zal het oude kabinet, het demissionaire kabinet, wel gedwongen zijn om iets te doen. Maar dat wringt toch eigenlijk. Dat het bestaande kabinet, zolang er geen nieuw is, misschien al gedeelte van datgene waar overeenstemming over gaat ontstaan, gaat voorbereiden en uitvoeren, dat is tot je dienst. Maar het gaat erom, er is een probleem, dat is een politiek probleem, dat moet worden opgelost. En hoe doe je dat? En daar is dit een voorstel voor. Misschien zijn er andere en betere, maar ik ben tot dit voorstel gekomen na alle gesprekken met de partijen die allemaal zeiden, inhoudelijk en corona prioriteit. Ik heb toch nog hier een urgente allerlaatste korte vraag. Een aanvullende vraag. In uw verslag schrijft u namelijk ook om het herstel van burgers weer terug te winnen in de overheid is het belangrijk dat er goede toegang komt tot het recht. Hoe ziet u een nieuw kabinet dat organiseren? Heeft u daar concrete ideeën over en hoe belangrijk is dat? Het antwoord daarop is lastig, omdat ik daar als informateur niet echt over dat vraagstuk een rol speel. Maar daar heb ik als persoon, als u nu even een andere pet mag opzetten, ideeën over, omdat ik me al vele jaren zorgen maak over de wijze waarop er met de rechterlijke macht wordt omgegaan. Ook de niet altijd consistente houding van de Tweede Kamer waar het de rechterlijke macht betreft. Een 1,5 jaar geleden was er een discussie over dicastocratie. De rechters zouden de macht grijpen. Vervolgens komt de commissie Van Dam en die zegt, de rechter moet eerder de macht grijpen, ook als het tegen de wet is. En 2 maanden later zegt de Kamer, maar de rechter mag geen taakstraf opleggen als het gaat om geweld tegen ordehandhavers. Daar zit een lichte vorm van verschil tussen, om het maar mild te zeggen. Nou, het gaat om dat soort dingen. En ook over de vraag, en dat bedoel ik met de toegang tot het recht. Toegang tot het recht heeft te maken met wat er aan de rechter onttrokken wordt, omdat we handige methoden denken te hebben om conflicten op te lossen. Maar onttrekken aan het recht betekent ook onttrekken aan de jurisprudentie.
heeft ook te maken met wie heeft het geld om toegang tot de rechten te krijgen. Het heeft ook te maken met termijnen. Er is een bekende uitspraak, justice delayed is justice denied. Dus te trage rechtelijke uitspraken, dat staat gelijk aan geen rechtelijke uitspraken. Het heeft ook te maken met afstand. Dus het heeft mij altijd verbaasd, maar ik spreek nog steeds op persoonlijke titel, dat we het fijnmazige stelsel van kantongerechten hebben opgeheven. En nu we dat hebben gedaan, vervolgens voor buurtrechters en dergelijke pleiten. Ook daar zouden we misschien wat consistenter over na kunnen denken. Maar dit is allemaal buiten de haken. Het hoort eigenlijk helemaal niet tot de persconferentie, want ik heb dat allemaal niet besproken. Dus dit is mijn persoonlijke opvatting, maar die is al 20 jaar oud, zo niet langer. Dus hoeft niet verbaasd te zijn. En dit leidde tot een natuurlijk einde van deze persconferentie. Veel dank en een goed weekend.